27 april laten we aan de koning en de rest van het land zien dat het hier gebeurt. Limburg is natuurlijk bij uitstek een prachtige wielerprovincie. En hoe mooi is het dat wij samen met het Limburgse bedrijfsleven deze innovatieve, groene, duurzame fiets hebben ontwikkeld. We houden hier in Limburg van het Bourgondische leven. En daarom is het niet gek dat hier juist het vlees van de toekomst wordt gemaakt. Wat beter voor het milieu is en beter voor de koe. Hier op de Brightlands Campus in Venlo werken wij aan de voeding van morgen. Van kiem tot consument, hier ontwikkelen we jouw gezonde en duurzame tomaat van de toekomst. In deze regio lopen we technologisch voorop vanuit de Brightlands Smart Services Campus met de focus op blockchain, AI en data science. Vanuit Maastricht, Geleen, Venlo en Heerlen werken we met Brightlands aan het duurzaamste, innovatiefste, groenste, veiligste Limburg. Samen laten we dat op Koningsdag zien. Ben jij er ook bij?